Tussen Damwalt en Dokkum wordt voor de derde keer het Bouwvakfestival gehouden. Inmiddels uitgroeit dat een groot succes. Allereerst hier in de Waarden, je wen je natuurlijk ontzettend gezellige mensen. Dus die weten wel hoe het een feestje hoe het eruit zien moet. En wij komen zelf ook al uit de Waarden, dus wij zijn daar echt wel onderdeel van. En ik denk dat de kracht ik wel van een groot deel bij ons bestuur leidt. Wij zijn een team wat echt wel bij de taak zacht is. We zijn net een vreugde groep die zei van nou, doe maar één dat, doe maar één dat. Ja, echt het juiste popje, maar de juiste expertise hebben we erbij zacht. En dat draagt natuurlijk volledig bij dat er heel veel sponsors zijn die dus helpen. Meer dan 100 sponsoren en meer dan 100 vrijwilligers. Dus draagvlak alom, dus daar ben we ontzettend grutskap. Naast de activiteiten stiet de Frieske bluesband Zwiert en Bjuster op het podium. Die al sinds 2018 net meer optreden hadden. Ja, dat binnen ontwikkeling in de band West. En dan houdt het op lijst op. En dan gaat het jongensboek uit en dat is wat er gebeurd is. En ja, dat ga je meer bands. Dat de drummer, die ging naar Amsterdam, die hier daar werk en ik kon ben combineren. En hebben het wel bezocht verder bij een oordrummer, maar dat ging net helemaal goed. En dan hebben we het zijn van als we dan afspelen, dan gaan we met een rol. En ze doen we dat ook met een rol en dan de band weer compleet. Die ga je uit Amsterdam weer bijplukt? Die gaan we uit Amsterdam bijplukt, ja. Wat ik zei, de middags zetten we wat meer in op lokaal. En jongens proberen we natuurlijk echt lokaal, maar ook nationaal en soms internationaal natuurlijk hierin te zetten. Dus we hebben onder andere Amar komt, de Beat Crooks, Alice Springs komt en DJ Alderfox sluit hem aan. Ja, de meesten die hem ook kennen, die weten, die maken er een groot feest van. Dus daar zetten we wat meer in. Iets beetje op de jeugd, maar uiteindelijk maakt het voor iedereen leuk best. Voor iedereen dus, Bouwvakfestival, feest voor iedereen. Maar dat gaat niet verkocht, dus net helemaal met voor iedereen. Nee, zeker net op die manier net. Meestal gaan lang en tiert horen en we hebben plakvertrouwd hoe het man. En dit keer winnen we ook het goed, 2 dagen van tevoren uitverkocht. En de derde keer op rij, dus al 3 edities lang uitverkocht. Dus er is gelukkig genoeg draagvlak, meestal naar de zin in, dus daar ben ik heel blij mee. Je mag ook een nee-noemer, De Wolf. Wat zijn de reacties daarop? Ja, heel positief. Doe zijst wat door de Wolf en doe zijst eigenlijk niks voor de Wolf. Ja, en door de oren mensen die leest het eigenlijk wat aan. En we vertellen gewoon wat een oor vindt van de Wolf. Ja, een beetje heel slim. Nou, eigenlijk wel een beetje politiek correct, denk ik. Ja, krijg ik in gedonder.